Sis het maar. Vanuit Huis TV aan de wielrenners. De groeten naar Jantine, want die zit in Griekenland. En aan Janiek, want die zit thuis. Wij doen de groeten naar de familie van beide kanten. Ja, wij doen de groeten van Nel aan Veldman op Ameland. We willen de groeten doen aan alle pakers en bebbers. Groeten! Hilde en ik wil graag de groeten aan Maria, uw vriendin. De groeten naar Stiens Ruzen. Wat had hij? We willen de groeten aan Yildau. Ik moet daar de groeten aan mijn vrouw Joyce, die vies zit in Drachten. Ik doe de groeten aan Stiens Ruzen. Maar die is zwanger en die is een beetje warm. Ik doe de groeten naar Stiens Ruzen. Ik wil wel het leuke stellen, maar ja, bij mij is er een mooi feest op zondag. Ik zal beloven dat ik niet veel met dragen zal. Proost! Hey. Misschien dag 4.